kijkers en tof dat je kijkt naar eindelijk weer is een nieuwe extra. Deze extra gaat vandaag over de Sims 4, zoals jullie kunnen zien. Het is een simulatiespel en je hebt niet echt een doel eigenlijk, maar ja, je kan zelf een doel verzinnen. Bijvoorbeeld een zo lang mogelijke stamboom laten zien. Want als je niet weet wat een stamboom is, kan je zien in deel 2. Ja, want ik ga Sims 4 extra opdelen in 2 delen. In deel 1 laat ik zien hoe je een poppetje kan maken. En in deel 2 laat ik echt een beetje de gameplay en zo zien. Nou, maar op het begin, als je de Sims 4 opstart, krijg je dit scherm. En waar je dan gaat op klikken is een nieuw spel. En dan krijg je dit. Een beetje wit scherm. Moet je niet denken, oh nee, Sims loopt vast. Nee, dat heb ik ook altijd. Maar, en dan krijg je hier rechtsboven te zien. Hoi, wil je een verhaal voor mij maken? We beginnen met een leuke persoonlijke quiz. Na afloop kun je mijn uiterlijk aanpassen. Ik doe vaak nee, dank je. Want anders wordt je sim heel raar en dan krijg je random eigenschappen. En dan kan je hier altijd linksboven een naam kiezen. Je kan bijvoorbeeld iemand Tijmen laten noemen. Of je kan iemand QWERTY laten noemen. Je kan iemand zo raar noemen als je maar wil. En je kan hier ook een willekeurige voornaam. Dus dan kan je bijvoorbeeld Lieke, Davy, Hester, Nancy of Faye. Nou, laten we de sim even even een leuke naam bedenken. Ik weet even geen leuke naam. Ik doe even 1, 2, 3... Iris. Nou, leuke naam. En dan kan je hier ook nog een achternaam toevoegen. Bijvoorbeeld de Graaf of Van Bommel of gewoon je eigen achternaam kan natuurlijk ook. Maar hier kan je ook een random achternaam doen. Dus 1, 2, 3. Iris Jonker. Nou, en dan kan je hier links onder de namen ook een doel kiezen wat de sim wil. Je hebt bijvoorbeeld voedsel. En dan als je op voedsel klikt heb je 2 keuzes. Of je kan meesterkok worden. Dat je met je sim, deze sim wil de culinaire kunst onder de knie krijgen. Dus dan ga je veel bakken en koken met, ja. En dan heb je hier ook nog meester mixoloog. Deze sim wil alles weten wat er te weten valt over mixologie. Dus dan ga je veel dingen doen met mixoloog dingen, zeg maar. En dan krijg je hier ook nog heel veel die je kan kiezen. En je kan ze hier ook weer weghalen, zo. Hier doe ik even een dier. Je gezin en dan super ouder. Dat kan. En dan heb je hier ook nog eigenschappen. En dan kan je hier bijvoorbeeld kiezen zelfverzekerd of vrolijk of somber, romantisch, grapjes, hetenhoofd, niet flirterig. Geniaal, creatief, actief, perfectionistisch, maker, muziekliefhebber, kunstliefhebber, fijnproever, boekenworm. En hier staat nog heel veel. Je kan het even op pauze zetten als je het echt goed wil lezen. En dit kan je ook allemaal kijken wat het inhoudt. En hier heb je ook nog een paar. Ik kies voor deze even vrolijk. Dat is altijd wel leuk. Geniaal en op familie gericht. Je moet wel eraan denken. Je kan uitbreidingspakketten kopen in dit spel. En daar kan je ook weer nieuwe dingen krijgen. Dus je krijgt bij een uitbreidingspakket bijvoorbeeld niet flirterig. Dat krijg je bij een pakket. En als je dus een Sims net hebt en geen uitbreidingspakket hebt, kan het zijn dat je dit niet hebt. Dus daar moet je
goed op letten. Je kan dus niet alles heel precies nadoen. Maar je kan alles zo goed mogelijk dan nadoen als ik er een serie van ga maken. Je kan... En je hebt ook nog voorkeur en afkeer selecteren. Dan kan je bijvoorbeeld... Dan kan je zeggen welke kleur ze niet leuk vindt en of wel leuk vindt. Bijvoorbeeld, je kan zeggen ze houdt van de kleur blauw en ze houdt niet van zwart en wit. Dat kan je bijvoorbeeld zo doen. En of ze vindt het wel leuk. En dan als je hier weer terug gaat, kan je ook nog dingen met muziek en activiteiten en hobby's en vaardigheden. Dus dat kan je dan allemaal goed kijken voor je sim. En dan denk je, nou, dit is wel een mooi sim, maar ik wil hem een beetje aanpassen. Nou, wat doe je dan? Je gaat met je muis is dat pijltje, dan klik je bijvoorbeeld op het haar. En dan kan je hier allemaal haar maken, je kan het rood haar geven, je kan het... Blauw haar geven als je wil. Je kan het roze haar geven. Je kan eigenlijk alles wel een beetje. En je kan ook de shirts aanpassen. Bijvoorbeeld wil je die. Die. Het kan allemaal. Je kan alles kiezen wat je wil. Kijk, deze allemaal. En met deze blauwe betekent dat dat ik dat... krijg met een uitbreidingspakket die ik heb gekocht. Dus als je de Sims net hebt, dan kan je die niet hebben als je geen uitbreidingspakket hebt. Maar hieronder staan ook nog slotjes. Dan denk je, is mijn computer daar niet goed genoeg voor? Of is er iets waarom deze niet kan? Nee, deze kan je alleen krijgen. Alleen beschikbaar bij verkopers tijdens simsessies. Ik weet niet precies wat simsessies zijn. Dat kan je allemaal opzoeken. Maar dan kan je deze denk ik kopen. En dan kan je deze ook selecteren. En je kan hier ook sterkte aanpassen en zo. Bijvoorbeeld dit. Dat ze middelmatig is. Maar wel heel dik. Dat kan ook. Of je kan haar heel dun maken. Als je bijvoorbeeld... het shirtje even weghaalt en deze even weg, dan kan je zien dat ze heel dun is. En als je deze een beetje zo verschuift, dan kan je haar heel dik maken. Maar je kan beginnen bij ongeveer precies hetzelfde. En dan kan je gewoon alles ook weer kiezen. Je kan niet, je hoeft niet maar één outfit te maken. Je kan hier voor allerlei soorten dingen. Dit is dan bijvoorbeeld voor alledaagse outfit, dus wat ze eigenlijk bijna altijd aan heeft. Dit is voor formeel, als ze naar speciale dingen gaat. Dit is voor sportief, nacht, feest, zwemkleding, warm weer en koud weer. Dat kun je dan allemaal krijgen, hier zo. Dan kunnen we even... mooie sim maken, bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld deze of... En dan kunnen we deze hierbij doen. En dan bij alledaags kunnen we dit zo houden, maar wel bijvoorbeeld andere schoenen. Bij formeel kan dan bijvoorbeeld dit. Je kan alles kiezen wat je maar wil. En je hebt ook nog rokken. Kan ook. En je hebt accessoires. Dan kan je bijvoorbeeld je sim een horloge geven. Of dingen. Handschoenen. Hoge sokken. Die je dan aan kan trekken. Doe ik eigenlijk nooit. Want ja, het valt niet echt op. Je kan gewoon alles doen wat je wil. En als je hier bij de sim op persoonlijkheid klikt, kan je ook de stem aanpassen. Een beetje mannelijk. Dit is een beetje iets hoger. Is ook wat hoger. En dit is dan super hoog. En dit is dan weer klein. En je kan natuurlijk ook een man maken als je dat wil. Maar wij doen een vrouw. Ik kan ook ouder zijn.
Je kan volwassenen zijn, je kan jongvolwassenen zijn, tiener, kind en een peuter. Nou, ik heb wel de meeste dingen hier uitgelegd. Als je er verder naar wil kijken, kan je dat doen door het te kopen of een proefversie te nemen. Maar voor nu ga ik jullie bedanken voor het kijken naar deel 1 van The Sims Extra. Ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden. En als jullie dat vonden, doe dan zeker een blauw duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal hier beneden voor meer. En in deel 2 gaan we echt kijken naar de gameplay en andere dingen. Maar voor nu, later!